Ik ben geboren op Sliedrecht, net in Friesland. En hoe best wel in Friesland te lonen kan? Ja, voor de liefde. Oorspronkelijk werk je bij de politie. Nou ja, ik zal zeggen boeren vangen. Maar ik werk je oorspronkelijk in Rotterdam. En toen ik hierheen kwam, toen viel ik wel Friesland en politiewerk, dat is niks voor mij. Ik moet wel actie hebben. En dat miste ik wel een beetje hier in de regio. Dus toen heb ik besloten om ontslag te nemen. Eigenlijk wie koffie wel de reden dreigt in mijn leven. Ik als puber al interesse in smaken en verschillende soorten. En joet op een dag branden wij onze eigen koffie. Ja, voor mij dit is gewoon een hobby en ik hier mijn werk maken van mijn hobby. Elke dag koffie branden en proeven, ja, wie wil het nou net? De bist is van oorsprong net een Fries. Dat klopt. De praat best goed Fries. Ja, viest. Ja, ik doe mijn best. Het zal net volmaakt wezen, maar we gaan het gewoon proberen. Wat dat ik het best dan nevens mij net in van halve maatregelen. Nee hè, volle bak. Gewoon 100% aan als dorst niks. Ja, voor mij is fietsen een uitlaatklep. Wat werkt het voor mijn hollen. Daar kreeg ik het rustig van. En dat werkt het voor mij het beste. Dat hier ik op een fiets, dat hier ik naast de fiets. Maar ja, de zoektocht naar hobby's en de zoektocht naar de passie in het leven, dat heeft me altijd wel bezig gehouden. Dit binnen koffies, die binnen net zeker te weten goed. Dus wat ik doe is, ik ga even proeven. Is de roos goed? Nou, is het in de richting waar ik het wil ha? Hetzelfde met deze. Ik weet haast wel zeker, deze is te donker. Nou, dark roast. Maar deze binnen goed. Specialty koffie. Ik ben Q-grader geworden. Eigenlijk is een term die broeken wordt in de sector om verschillende koffies te proeven. Als ik twijfels heb over een kop, dan doe ik het op nee. Want waar leest dan nou weer op? Nou, vooral de smaak, de aroma, als de koffie in balans is. Geen gekke dingen proeven. Nou, rubber of phenol defect of skimmel. Eigenlijk alles kan je wel meemaken. Dus ja, gewoon goed proeven. Zien of de koffie goed is. Goed genoeg. Voor uw klanten. Eigenlijk zal iedereen het wel kennen, maar het is wel specifieke training. Ja. Heel lang over gedaan.